inderdaad een hele zachte stem. Dus ik dwing uw absolute stilte af. Ik ga er meteen ook maar ernstig tegenaan. Confessionis. Ik beken. In tijden van glasbraken, stormschade lees ik. En mocht er in alle kieren vrede heersen, dan nog zou ik lezen. Om de dood en zijn verbijstering. Uit weemoed om onzalige liefdes. En ook door mijn dorst naar Gods verheven onwaarschijnlijkheid. Ik beken dat ik al het geschrevene lees alsof de inkt nog nat is. En dat er geen heden bestaat wanneer ik lees nog een verleden. Slechts één vervoeging ontleedt mijn vonkende neuronen. De eeuwig onontgonnen eonen van wat mogelijk was. Ik beken dat ik een naïef geloof hecht aan de Parnassus, die veeltalig krijsende meeuwenkolonie op de al te smalle richels van een rotswand. Grif geef ik toe dat ik geen andere voormoeder vereer dan de poëzie, het dode koraal, de papieren draaikolk, waarin ontvleesde stemmen sluimeren. Ik beken dat ik alle openbaringen verspreek, omdat ik slechts in nesten van misverstand wil huiveren. En ik beken dat ik mijn herkomst traceer tot de puinen van de ziggurat, tot in het stof van de gevallen hangende tuinen. Schaamteloos, ja, schaamteloos, beleid ik mijn credo in het offer van de taal, ons klamme brood. Want als zij niet openstonden, de woorden tochtig, onvolkomen, vrijend met zichzelf, als zij niet vatbaar waren voor infectie, virulentie, incantatie, als ze niet wankelden, vol verval en verwachting, hoe zouden wij ons salven met geschiedenis? Een klein versje voor mijn demente moeder, intussen zaliger. Sterven zij zomaar weg, je gedachten, dwarrelt her en der een dode ster neer op de dennetakken onder je verwaaide schedel? Of pletsen ze beurs uit perelaars op de plavuizen van je tong? Spuwdrift en zaadpluis, vloekschriften ma, vouw, origami, olifanten, secretaris, vogels, pterosaurus, dactylo, breek broze fontanellen aan, blaas fakkels aan, teken met waskrijt, Altamira's vol liederlijke Neandertalers en heese antilopen. Dit gedicht heeft geen titel, maar dat gebeurt soms. Ik verhad dat ik de hachelijke sjamaan ben van het onverwoorde,
dat ik met één been in elk voorgeborgte sta, in de beate zaligheid van wat altijd ontbreekt. Ik beloof de lettergrepen te bevolken met de meest oorspronkelijke stilte, die de diepe grond is van mijn stem. In elke klinkel ruist van het primordiaal tumult een minieme weerklank. Aan ons het eeuwige knetter, aan ons het streven die ene echo nooit te dimmen met de stomme tucht der talen. Ik schrijf in de nacht, in de baarmoederhals, in het uur der schimmen. Ik schrijf in de middag, het blakerende skelet, de botte, al te hel verlichte middag. Aan mij de drift tot verstomming. Van spreken ben ik het schrale sacrament. Ik zweer trouw aan het monsterverbond tussen het gewoel der dingen en de sluimer waarin de tong wil zwelgen, als bij wijze van spreken, zeer zeker bij wijze van spreken, de forel in de waterval. Alles, alles, alles zal helder slapen, als katten en jonge meisjes. En ik sluit af met een liefdesbrief, geïnspireerd door een van de brieven van de grote dichteres Hadewijg. Brief 28. Als ik zwijg, kan ik u horen. Wat ik hoor, legt mij het zwijgen op. Wat ik verzwijgen moet, hoor ik met mijn ziel vol tanden aan. Als ik u uitspreek, scheuren de talen me open. Dus ik zwijg en ik slaap in het voorhoofd van uw nacht. Blijf. Trek het laken der firmamenten niet van mij af. Laat uw naakte hemel en diens hemisferen als een dakloos raadsel op mijn ogen rusten. Leg een vinger op mijn lippen, liefste. Uit één vinger valt men niet. Dank u wel. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.